Wien genoeg joert bij de zielerij op de Slettemermaar. Of moet ik zeggen, spoeken me maar. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Ja, een stevige wien en simmerwaar. Wat wil je nog meer wensen bij wedstrijd zielerij? Ja, het scootje van de dag is dezelfde rust. Hij kwam af van UTC, rechtstreeks via de B naar de A-klasse. En skipper Kees van der Kooi doet zijn verhaal te geren maar zijn adviseur Las van den Berg. En de hele bemanning die is er ook weer bij. Ja, Walter de Vries die hier in akkefietjes. Zijn meest knapte. Hij dat ik zijn verhaal, want hoe moet hij nou verder? Nou, Klaas Jansma die heeft zijn hier alweer kreeg in de skieding. En Elke Lok, hij heeft zelfs een hele hoop centelid naar deze spectaculaire wedstrijd van Joert Elke. Ja, dat hier wel een heel soort invloed, neem ik gewoon. Ja, het is een mooie, stieve koelte. Winkers 4-5 uit de zuidoostelijke kant. En dat betekent dat het altijd op zijn Slettemer maar wel aardig is. Want die Slettemer maar is wat ondiept. En ja, dan haal je de eerste beiden in het klassement. Tony Brundel en Jelle Talsma. En die hebben zelfs wat moeite. Want dat zijn wat van die lichte skipjes. Die met eigenlijk een reefje meer zetten. En die zijn wat twijfelrierig. Ze stieren ik al in het zeil te zien van komt het wel goed. Nou, samen hebben we dan maar fot. Maar het weer moeilijk zielen voor die beiden. Nou, dan hebben we op de Slettemer maar een prachtige route. Van de balste kant naar Sleerta. Daarheen leidt dan een spreadtonne. En dan gaan we weer om. En dan mag je maar kiezen welke tonne je bij de balksterkant wil nemen. En dan ga je weer helemaal naar boven. Nou, Henk Rechts, hij leidt hier in de start al oer de voorstag van 7 meter heen. Zoals Keef kan het dan soms gaan. Jelle Talsma die ziet wat in het midden. Kwam er net helemaal goed uit. En Sibo Siesling, ja, die gaat je dan oer stuurbord. Dan moet er weer achter de jonge Rijn langs. En dan moet er weer achter die langs. En hij moest achter iedereen langs. En dan hadden ze de score 1 keer on. Dat weer voor iedereen. We laten het even 1 keer goed zien. De score onloeken. Vers onloeken. Kom op jongens. Nog een keer die score onloeken. Ja, en dan krijg je er weer een vlaag in direct. Nog even een olje. En dan mag je hem onmiddellijk wel loslaten. En dan mag je weer ongelukkig. Nou, daar bleef het een beetje bij. Tony Brundel kwam wat beter uit de startwij. En zie het mij in de voorrijn. Als je in het kruisrek sjoggen. Maar het weer moeilijk te zien waar het eerst om die tonnen ging en zo. Want je hing weer een hulselskip. En die kwamen oer stuurboord naar de heegste tonneta. En dan is het moeilijk verzeld. Daar komen ze al hier. Tony Brundel. Daar komt Jeroen de Vos. Er zit nog een achter. Ja, dat zijn de Walseinders die hier zitten. En die moeten achter iedereen langs, want die doren net ergens een tussen zetten. Ik er net onder zetten. Die matten daar achter langs. Geen enkel risico. En dus komen ze achteraan bij al deze skippen te lezen. Die nog wel een enige moeite hebben om die tonnen te hellen. Henk Rechts bijvoorbeeld. Hier screen men om die tonnen te krijgen. En dan komen er van boven weer van mijn jongens met vaart aan. En die gaan er dan in 1 keer overheen. Komt ziet een meter daar. Maar dan ben die jongens uit wat zijn. Daar alweer helemaal bovenhin. Kees van der Kooi. En hij stoot alweer naar voren, want hij wil meer en meer. Nou ziet de meter hier het eerste volle lijst van de wien. Die kon absoluut net stand houden. En Savien er meer verzeld. Maar opvallend is ik hier dat Romke de Jong hier achteraan leidt en dat we die aanzien veel te joggen. Nou, voorop bij de onderste tonnen zullen we Tony Brundel gaan. Die had voorlopig regaat houden en die zei van ik ben eerst om de ton. En dan show je mij hoe het net werd.
Daarachteraan daar komt zeker Heerskop. Ja, zeker Heerskop koer de wien eigenlijk als een van de besten versjouwen. Hij kachelde mooi terug. Had je vorig hier. Ik won. Dat skip is blijkbaar makkelijk voor de Sletterman. En dan zien we nog even wat. Daar in de vierde aan de linkerkant van Jem Skermke daar gebeurt wat. En Jeroen Teunissen die focust nou in. En daar gaat in één keer de meest van de Slettermer scootje van Walter de Vries. Alles en alles in één keer op boord. Meest is gewoon dikke wel brutsen. Misschien is de stag wel brutsen. En dat er het een en ander. En dus gelukkig geen persoonlijke ongelukken. Maar het weer nogal wat gemietig dat die meest fotstoot wint. Daar ben ik erg teleurgesteld naar de JM. Dus aas het nog wat meer roer. Maar die man die een mooie nieuwe shirts aan Joert. En dan breekt je meest al zonde toch. Nou, dan gaan we naar de bovenste tonnen. En show hem daar Henk rechts varen. Die vat de tonnen voorbij. Die gaat naar de spreadtonnen. En die denkt dat er die hammer. Die gaat gewoon voort. Hij lijkt intussen op het eerste plak. Maar dat bloedt er net. Want hij maakt eigenlijk weer rond. En dus gaat Tony Brundel en Jeroen de Vos die tonnen dan. Maar Jeroen de Vos doet niks oors als dit seizoen al je ton aanvaren die er zien komt. Dat doet er nou ik weer. Dus die maakt ik weer een rondje meidje. Wilt je hem het rondje van Henk rechts sjoggen. En dan krijgen we wat oren daarachter. Henk rechts die begint weer wat naar voren te komen. Maar had ik weer moeite om de tonnen te krijgen. En het komt alweer omdat ze op het stuurboord komen en dan eronder draaien. En dan leidt hij in bij de eerste zeker Heerskop. Hoe is het mogelijk? En die man, die matte, die scoort onsjaren. En hier is Kees van der Kooi. Die scoot ik naar voren. Die shot is even om hem heen. En dan denkt van, ik ken nog wel meer naar voren. Ik vind net dat die man die scoort zo hastig inkrijgen. Maar let het maar even zeggen. Uiteindelijk krijgen ze hem wel een keer door de wien. De jonge Rijn scoot mooi achterlangs. En die bloed ik voorin zitten. En hier zit ineens al Romke de Jong bij Gele Taren. Maar die komen ik naar voren. En dit is dan de jonge Rijn, die komt daar vlak achteraan. Maar hij gaat mooi voorop en we show hem. Hij shot net eens om. Ja, hij mag al een beetje denken dat het net aan het omslaan is. Maar meer is er dan net. En dan komen die Kees van der Kooi daar op het tredderplakje achterom. Beetje deun op de tonnen, maar het slingerke komt aan ze al. En dat is betiet genoeg. En dan kan je prachtig om die tonnen komen. En toen vielen die jongens weer aardig gelukkig verzeld. Nou, die komen de Jester Madders achterom. Daar komt de Go achterom. En daar komt de jonge Rijn achterom. En dat weer de kopperinders. En daar zie je toch wel een aantal verrassingen bij die daar al eerder bij zitten. En die oren die moesten maar in het achterveld zwarien dat ze weer wat naar voren kwamen. Dat wie is haar net. Dit wie in de nummers 3 5, 6. En die zitten mooi achter de voorsten aan. Zijt Sibu Sieseling nog zien Jelle Talsman. Misschien maar even wat omheug had ik te let draai. Nou, dat kennen ik al de protestvlagjes bleuren intussen er wel binnen. Want Nijsan moeise me met je dan ik nog protesteren. Dat valt helemaal net dat. En Jeroen de Vos kwam ik net ervoor. Nee, er wie maar één man Joert van Waard. Deze sletten met maar weer. En dat wie deze man. Ja man, het wie machtig. Maar ik ben wel uit de lieker eerlijk zijn. Het wie sokvlageren waren. En dan botste de samen 30 graden heen in. Die jongens van mij, geweldig Justine. Geweldig, die hebben helemaal kapot wrakselen. Ze hebben de handen niet met de blinden op de klauwen. Geweldig, machtig. Ik heb het idee dat je hem de eerste 2 routes de wien beter versjouwen kon dan de laatste 3 routes. Nou, dat idee ik net. Nee, we hebben lieten hem ietsje meer in. We hebben wat gewater aan het zielen geweest. Daar hongen we er misschien wat meer in. Ik net altijd goed. Nee, de laatste ronde ging beter dan daarvoor. Ja. Maar hoe kom je hem nou voorop, Joert? Ja, geen idee. Gewoon uit de hele zielen zat Jan de Boer en altijd. Nou ja, dat doe je best. Juist er winnen we allerlaatste. Een grote frustratie. Nou, en dan ben je eerste. En hij was tweede, Tony Brundel. En die viel dat wel gelukkig, want dan komt er een kop in het klassement. En daar is bleed mee. Nou ja, en op het derde plakje komen dan deze man eerst wat achterin zitten. Maar ze scoden staren gewoon naar voren. En dan naar een mooi derde plakje. Ze bedriegen zelfs Tony Brundel nog. Maar dat zie je er net meer in, omdat de wedstrijden wat te kwad worden. Maar Kees van der Kooi en zijn bemanning, die worden derde Joert insleed. Nou, het bloot je wel heel stil, moet ik zeggen. Juist hebben we daar niet. Prachtig. Ja, dat derde plak viel dat een beetje als een overwinning, Joert? Ja, absoluut. Hoe wij op zich vond ik dat we net een slechte start hier. Alleen ja, we konden net verder draaien. We waren een beetje opsluiten.
Lars kan misschien nog beter zitten, want ik ben alleen maar aan het sturen. En toen hebben we de ton Shield. Ja. We hebben wel lekker inlitten. Maar ja, dan moest ik met die hudde minder een beetje om denken dat Nee. maar hij moet ik net om. En uiteindelijk, precies. En uiteindelijk dan treden we is natuurlijk hartstikke mooi. We zeggen hier hoe het in die wedstrijd steeds maar dient. Dat wie in het begin. Ja. Bij de eerste tonnen. Dat begon dus net zo heel geweldig. Nee, ja, we moeten ik net al te volle risico nemen. Want ik bedoel, het was het. Dus als de fout maken, dan gaat dat ik heel erg goed fout. En dus we zijn van net de volle risico dan toch eerst maar erachterlangs. En we hadden ook het idee dat er dat skip, dat roer, dat woer. Ja. We konden goed versjouwen, vond ik. Ja, de man, geweldig jongens. Zie je heel wat te dwalen. Ja, zeker. Eerst even voor volledig de hele uitslag, Jan. Want we zeggen dus inderdaad die eerste treien al over de finish komen. Nummer 4 waren Gele Tarema, 5 Erik Jonker, 6e Romke de Jong. Dan Henk Rechts op een zanderplak, Michiel Kalsbeek 8e, 9e Jelle Talsma. 10e Sibo Siesling, 11e Jeroen de Vos, centimeter Willem Prins en als laatste dan Walter de Vries die uitvol maar die stikkende mest. Het klassement zit er dan als volgt uit. Nog hield hij een deel de eerste plak Jelle Talsma en Tom Brundel met 4,9 punten. En dan hebben we een grote middenmoot die begint bij Tadema, Gele Tadema met 13 punten. Kees van der Kooi, Jimsteen op een 4e plak. Maar 14,9 punten. 15 punten Michiel Kalsbeek, 16 centimeter, 16,9. Sikke Heerskop die dus joet. Ik een 0,9 erachter kregen het. Dan Jeroen de Vos, 20 punten. En Sa Gevenay. Onder een taak komen we in de 20 punten. En sluiten we dan ouw. Maar de laatste, dat is dan Willem Prins. Maar 34 punten. Ja. Nou, een hele hudde winjoet. Lars van den Berg, adviseur op dezelfde rust. Wat is die taak, Joert? Is het moeilijk om adviseur te werken op zo'n dag? Nou, voor mij is het net anders dan anders. Nee. Ik vind het eigenlijk makkelijker dan moet het hele lichte waren. Dat giet dus ik dan net zo best houden, dat is te merken. Maar dat hele lichte, dat vind ik volop moeilijker. Dat drongen, Waarom zil je hem nou wel 50 meter, wel 100 meter, wel 200 meter te vier naar wat zijn? Joert. In het begin, want daarom kwam je het zelf. Het is een toetsbasis, hè? Dus nee, er klopt, precies. Maar dat kijk, omdat ik in het begin komen we dan net van Walter langs. Dus nou, toen dacht ik, verdorie, als het er achterlangs is, nou, dan moest het hoeren achterlangs. Nou, als reek is, hoe stuur wordt. Dus toen, en ik wacht. En op een gegeven moment, nou, ik denk, ik even achter Tony langs. En ik denk, Tony, nou, die heeft het beter in snatje dan wij, samen met Harry. Zoek, ze. Ja. Maar dat is net zo. Ja, maar Tony ging jeder. Tony ging gewoon 50, ging gewoon 75 meter jeder. En die kwamen dus ik beter. Nou ja, dat klopt. Hij ging wel jeder, maar hij ging letter in de tijd, maar jeder op een baan. Maar zo zit je dus ik op je concurrenten te letten van Ja, nou, dat is als net achter anders. die omgaan dan gaat het goed, maar dan gaat het wel eens fout. Nou, het speelt je zei buiten de boot de hel in. Ja. Hey, nou is deze mar een bekende mar vanzelfs voor je, want je hebt thuisbasis wat zijn, dus of juist net. Nee, net. Want je moet van op een oren maar. Wij oefenen altijd die jongens op Hegema maar. Nou, daar ben wel een stuk of 12, 14 scootjes soms. Ja, ja. En de meeste scootjes zijn een beetje een hekel onder sletten maar. Ja, want die sletten maar, ik neemde dat in het begin dan de spoeken maar het spoeket er. Ja, nou, hij is net zo diep, dus dan krijgt een enorme golfslag. Kees geen zwart steken. En, maar aan de andere kant, die klagen absoluut net, Joert, want we konden er toch heel goed doorheen komen. Dus wat dat betreft, we beginnen wel een beetje te... Dit is ik de maar waarom het de halfstedentocht net terug ging. Ja. We hebben Auke die ging er hier terug en doet er aan het meten weer. Ja. Dus het is een hele fundamentele bepalende mar. Maar waarom weet hij dan de spoeken maar waarom nou, daar ben je dan? ooit 30 dood gezin mee verzopen door de Spanjaarden. Dus die geesten die spook je er nog altijd. En dan heb je 12 verschillende banen hier naar de Luts. Dat is naar het westen daar, die loopt als het wat ruimte heeft. En hier Noord-Zuid. Ja. Die gaat dan naar het zuiden. Dus er Dat toch zijn een eigenlijk twee hele oude middeleeuwse zeewetters ben dit. Want de oude Friese handel, 9e eeuw, we hebben dan al 1200 jaar lang. Ja, je moest me net vragen hoe ik het weet. Maar, Hoe wist dat dan? Wie is er net bij? Google. Alweer op Google. Ja, Maar, googelen. nee, maar zo ging die oude Friese zeevaart ging je zo binnen terug. Ja. Zo dat hem drillzeker stad worden en snits. Zo, Ja, het weer wel een belangrijk wetten, maar in elk geval, de wet was aan, er zit een soort onderstroom. ja, man, Onder wat het daar onder het water al net Wat gebeurt. wil je net weten? Nee. Want uiteindelijk, de finish, dat weet ik nog wel even een mooi moment. Wat liep er nog even op dat je hem tweede waren en Klaas zit op de letten. Ja, Ik denk van, verdorie. Ik verdikkie. denk, ja, blender. Zij komen dichter bij Tony. En Tony wordt er wat benauwd, want zijn vader hudder.
En in één draaien ze bij hem bij. Ik Jim denk, komt ze even een fout maken en let ze hem gaan. Of ik niet. Bij de bovenhuis. Nou, wij kwamen... hoe stuurbord kwamen erheen. Hè? Ja. En hij klapte keurig bovenhuis. Ja. En hij klapte me zo boven. Nou, op staven minimaal meestal. Goh, je liet niet alle tals maar steeds zielen. Maar dat doen we met zin, want dan gaan ze mooi. En dan klappen ze fut. Als de boven klapt, dan klappen ze fut. En dan moet je weer kans. Dus hij klapte bovenhuis, we een vuil. Nou, dat kan ik wel mooi zielen, maar dan Nee. Dus toen ben we even om bakbord klapt. Ja. En toen, dan Dan wist zeker dat het op stuurbord bij die tonnen dat klopt kwam. precies. Maar Ja, ja, daar dat moment dat er niks gelegd. Ja, nee, dat klopt. Nee, ik zou zeggen. zeggen, maar Jemskep, jou om de bek vol, gaan eronder. Het zielt Ja, verder. was er nooit Wij zien voorbij. dan achter 4 van nou. Dan hij misschien een goed zoen. Nou, dat kan. Ja, dat. wij kwamen dat laatste cruise eigenlijk heel dichtbij, Ja. maar net dicht genoeg. Dus Maar op het maar moment ik- hij klapte bovenhuis, ja, daar hielden wij nooit onder Maar ben je misschien toch nog net een beetje te voorzichtig? Een beetje net eerlijk wat je hem skip al gewoon net kent. Ja, daar ben ik van ik overtuigd. in het begin dat je hem er heel achterlangs komt, denk ik, jongens, verdorie hem hebben haast in de bossen. Maar we hebben een wedstrijdleider in die zou allemaal een 5 keer je met de voorzichtig doen en we met een veiligheidsleider. Dus we Nou, moeten ja. Ja, Nou ja, maar dat ik hartstikke goed. Nou, en Dus dat- daar dat- heb dat- ik het door. voorzichtig en wij zijn natuurlijk onervaren. Nou ja, en wij dat- zien nog net zo lang op die dingen Nee. en dan is het moeilijk deze dingen. Nee, dat was van hartstikke nou, best. ik kom helemaal niet meer tussen. Dat gaan we mooi snel weer. Mike, nou, bedankt. Dankjewel. Hij is adviseur. Dus nou, oké. Hey, want dit wat je op tafel laat, een heel groot stuk uit de meest van Walter de Vries, dat zijn dan dingen, dat kan ik gebeuren. Ja, die meest die knapte dus. Dus je hem nou de restant van op tafel lezen. En dat is zelfs botskrikken. En dat werk doen de vriending van Walter de Vries. Ja, ik ben wel goed geschrokken, ja. Gelukkig geen meestelijke ongelukken. Iedereen heeft tijl aan zijn en dan proberen het spul zo gauw mogelijk los te krijgen. Maar gelukkig, nee, daar ben ik geen meesten gewond of zo. Dat is het belangrijkste. Hè? Dit is maar de eerste spul natuurlijk, dus dat kan net. Maar het is gewoon, ja, het is een grote klaap. Wat gebeurde er? Ja, we lezen hartstikke mooi onder de mien en het ging best. En toen knapte er gewoon een verstaren. Er zit een verstaring, maar er zit een draaipunt aan, best een spannerkast. Die standaard spanners die in de winkelkeepje zit, maar die hebben wij niet wel gekocht. Maar die is nou helemaal gewoon de los is gewoon het knapt. Is het dan te volle kracht erop of is het een goed spul? Hoe in soks? Ja, dat kan er net in zijn. Nou, het is wel een goede spul, want we hebben. Wij menen dat we het al heel best volgen hebben. Ja. Het lijkt net aan de meest, maar als de verstaring op dat ding knapt, dan knapt de meest altijd. Weet dat ik mooi kom, dan gaat het eruit. Het houdt er nooit natuurlijk. Hoe nou verder? Want je hebt hem nou er maar met nij op. Hem die al? Nee, die hebben we nog net. We zijn er ook bezig. Het zijn wel bij meest nog ombinden, maar we moeten even de maten opnemen. Wij zijn een vrij groot schip, dus wij hebben een vrij lange meest. En we zien dat we een passende vinden kunnen die in de meeskoker past. Want die meeskoker is zeg maar 34 breed en zulke dingen. En maar lengtes en hichters. En we moeten zien dat het zal wel jong wel let worden, maar als we maar wat krijgen en dan hopen we. Dan kan je in ieder geval wat zielen. Ja, maar daar is wel vanuit? Dat hoop je natuurlijk met positief bloeien. Er zijn altijd meesten die dus wel helpen worden, want er zijn al wat telefoontjes geweest. Dus wat dat betreft is dat super. Maar we gaan gewoon krijgen zo lang terug of zal die kraaien worden van worden. Maar we zullen het best wel een mooi te zien natuurlijk. Ja, mensen die dus nog een mes lezen hebben, dus kunnen hun melden. Ja, dat zijn dan toch wel even dingen dat je dan denkt van potverdikkie, dan gebeurt er wat, hè? Ik heb het in de wedstrijd, ik heb het nooit mooi gekregen. Nogmaals, ik ben aan het sturen en ik zou kwalijk om hier. Ik ben alleen maar proberen het skip aan de gang. Maar had dit gebeurd, als dat is juist, dat is toch verschrikkelijk. Dan, Ja. En nogmaals, ik krijg vragen van dat er maar geen gewonnen binnen. Dat vind ik nou het allerbelangrijkste. Ja. Nou ja, dit word je net. Nou, het is hobby, dat moet een leuke weekend wezen en hij dan soms beleven. Ja, want dan maken we dus correct van, nou ja, veilig zielen is een van de dingen. Maar dat is dan maar denk ik wel even, want je voortgaat en zo van, poeh, ziet het de wien en hoe doen we dit? Als het nou gewoon bakstaag en tast is op die schepen, dan heeft het volle minder risico. Hè? Dan is het een beter borg dan in dit Want, wedstrijd. de neemt het even samen, maar dan zit hij meest vast. Ja, dan is deze rare. Het gebeurt al een wie toch? Meer, ik wel. Ja, nou, dan heeft toch geen bakstaag die hem houdt. Die heeft dan de extra stabiel. Nou heeft al die baars van die voorstaag die best kwijt. De vraag is dat ze gewoon in bakstagen bij Lucasson, maar die ben natuurlijk in principe voor Maar hoe dan ik? Als de bakstagen een scootje, nee, voorstagen bij, ja, nee, die luxe scootje. Maar het is dus wat Walter al zei, net zo makkelijk om samen even net elke mes pas dus. Nee, ja, absoluut niet. Dat is bij elk schip weer oors. Ja. Dus dat moet je wel even, dat moet passie. Dat in het samen even clear. Dus ja, daar ben je misschien wel meer naar om, ik weet het niet. Maar ik krijg wat ik al zei, van het moet wel passie, het moet kennen. En zij hebben een groot schip.
Dat denken al de Lost Boys misschien. Maar, En dan is het morgen en dan zei je, daar gaat wel €15.000. Ik dat nog een keer. Dat kost Ik een hoop bedoel, geld. het kost een hoop geld. En Ja. dat gaan je deze mensen ook net, want die moeten natuurlijk heel dik bij elkaar sappeljallen. ja, absoluut. Hey, we kijken wel even hoe je hem oefent. Trouwens, dus de Lost Boys adviseur, misschien heb je hem nog gemist. Maar verleden weekend toen ging Albert Jensma, uw verslagjouwer, en mij te zielen bij de bemanning van de Zelderust, dus op de Hegema. Maar en het is dus zo dat Kees van der Kooi dat scootje hield van Arlet Siepen daar. En hij biedde die jongen ik bij, want hij hier misschien nog wel wat als eigenaar van het scootje wat smeuige verhaal. Het doel is van jullie even het spul omheen, even lekker trimmen, nou, even villen, hoe het er op de roer loopt. Daarna even gijpen, even weer noodtonderrondingen, dat soort dingen. Ik weet dat er bouwd is in Jontje 8, zoals het hier staat. En het grappige ervan is dat er dus destijds als een van de weinige scootjes die dat mooi maken had, dat het van eigenaar wisten die het bewalden jitten en die hier kermisattracties aan boord. Dus die gingen oerl hinnen, ik naar Gelderland en die wereld, en die gingen oerl hinnen met kermisattracties aan boord. Daar had er een hier of 10, 15 eigenaar van weg. Ja. Maar hoe gaat het ook dan? Want dan ben je toch eigenaar en als er dat dan gebeuren, maar zou dat dan betalen? Of hoe werkt dat Nee, dan? daar hebben we natuurlijk goede afspraken over. En ik wil me steeds aan skippers verzekeren, dus wat er echt wat gebeurt. En het onderhoud en alles, dat is gewoon voor hun. Even het zwaarder in, Jeroen. Maar ik heb een beetje mooi op, we hebben mest, we hebben wat verloren. En ze hebben al hier wat onder schip omprut, zou ik maar zeggen. En dat het nou leuk ziel, dat vind ik geweldig. Ja, geweldig. We hebben een super ploeg. We hebben van alles wat er op elkaar hinnen. En dat is juist voor mij het mooiste van alles. Als het alle keer Kees aan boord zijn, komt het net goed. Dus, iets minder. Dit skip is geweldig, dat heb ik een idee. Dat is een super skip. Ik kom te Shen en dat vind ik helemaal geweldig. Wij zijn er weinig zo'n mooi skip. Als het net goed doet, is dat absoluut uw fout. Ik heb het gevoel met dit skip, ik zit wel eens zo. Als ze balans, dan jouwt ze die wat weer om. Maar als het net goed doet, dan. Romanticus. Nou ja, maar, ik zou haast naar meer zitten, maar dat doe ik. Het is veel hoe er nog meer naar in. Er is wel vertrouwen in. Ja, absoluut. Ja, want dan heeft ik jongen dat hij van de C naar de B, van de B naar de A. Geweldig toch? Ja. En het is leuk met hem man en man woorden en ik ging gezeur en gezien. Gewoon naar boom. We zijn natuurlijk bezig om zo snel mogelijk met het schip. Ik in de Westin moeten we zo snel mogelijk zielen. Ja. Maar dat ik 1 week per jaar met dit schip die Westin zielen moest, dan doe ik het net. Ik wil die toerst jongens, daar geniet ik enorm van. Ja, ja. En dan ik machinaal. Ja, lekker bezig wezen, even kijken verhaal onderwijs. Straks zag ik die bal in het water. Nou, dat ben ik dingen, dat beleefde ik op zo'n schip. Ik vind dat maar eens hoe mooi, hoe machtig mooi dat is. Daar kan ik enorm van genieten. Hij heeft een grote gave. Hij kan heel goed, hij kan heel goed met andere mensen, als een groep zijn, hij kan dat heel goed organiseren alweer. Dat is zijn grote kracht, denk ik. Ja. Nou, we zullen even een stukje onder wien. Roel! Ja, kan zielen nou mooi wezen, hè? Op een gewone jongen op de Hegema maar. Trent springt met haar zin eigen, jong. Dat Ja. is geweldig. Helemaal super. Prachtig. En dan zei het Albert Jens met de verslagjouwer van nou romanticus. Wil ik het even bij die checken. Is hij een romanticus? Oh, die hielp me haast al. Maar, nou, nee, dat is wel mijn charme. Het is... Alsjeblieft. Ja. En ik ben nog nooit verliefd op me, dan zal ik mijn schofje door. Maar ik kijk wel staat. Ik denk, Sabika, als dit hier ik weer, jongens, dan ben we haast alle verliefd een beetje op elkaar. Dat is geweldig. Ja, nou, dat droeft haast een beetje, maar... nee, maar het is wat Alat zei. Dat is dan kan je goed met mensen omgaan.
En dat is hartstikke leuk. Dat is leuk om uit te zien en om uit te zien. Ja, want in de reportage komt dan naar voren dat het scootje is dus van Allet Sieperda. Hij is de eigenaar. Dat is de skipper. Jou dat ik op die een manier spanning? Nou, ja, iedereen zegt, ja, ik ben een skipper. Oké, op papier ben ik skipper. En uiteindelijk neem ik wel beslissingen. Maar ik heb gelijk vanaf het begin heb ik meegenomen hier gezocht. En ik wil gelijk vanaf het begin wil ik proberen. En dat hoop ik dat die jongens, en dat snappen ze wel. We doen het misschien al. Maakt het niet uit wat voor functie als aan boord heeft. Je moet het gewoon misschien al doen. Ik bedoel, als het zwart net goed onderstuurt. Dat is de fondatie van het schip. Nou, en als dat net goed is, dan kan je alle voluit trimmen, heeft dat helemaal geen zin. Zo'n soort dingen. En dat ik gewoon lekker machinaal bezig wezen, luisteren naar elkaar coachen. Nou ja, en dat vind ik prachtig. Ik mijn meeskenomen gaan, dat vind ik machtig. En als je dan ook nog een beetje resultaat krijgt, nou ja, dat stimuleert natuurlijk. Maar Kees, dat waar wat we voor u zaten, een beetje wien blue mij. En de soort een kampioenschap kennen. Verhoort er, knikt er nou jood wat, dan zei ze, ja maar verdorie, wij roken eraan. Wij kunnen dus kampioen worden, dat hebben we net betocht. Jelle heeft het presteerd, CBA. En je hebt zo'n kennen. Je hebt hier het eerste werk kennen. Een beetje maar ziet. Alleen maar een hooi win met waar achter snits. Dus dan zei je van nou, dan ben je een heel lang en dan ken. Je bent maar op dit tijd maar dit ken, want net zeggen ze dat er is wel een beetje meer nodig voor ja, nou net zo volle meer. Ik bedoel, je bent een keer eerst. En dat 12e plak nou eens even uitpoetsen, maar dat wie natuurlijk zit alle fouten in. Maar als je zegt nou, je hoort deze niveau. Ja, nee, ik ben nou een dat beetje brutaal. Je er ik bij. Nee, net hij kampioen worden. Nee, dat snap ik. En daarom zit ik dat ik denk dat wij net kampioen worden. Nog net kennen. Het skip kent, dat ben ik van overtuigd. Okay. En we hebben oude zaal erop. We hebben nou toevallig van de Raderhoek hebben we Zuilen genomen. Ja, maar het rent toch fantastisch. Ja, maar het kent beter geweldig. Ik weet ook even onbied, maar hij moet net weer rond. Nee, maar wij hebben net de ervaring. Dacht ik het nou nog. Ja. Hey, in het reportage neemt het scootje een zij. Ja, nou, ja. Zo van, waarom? Ja, nou ja, ik heb al een beetje zo denk ik. Het is een prachtig mooi skipje. Daar kan je gewoon verliefd op worden. Dat is een mooi kapje, een mooi lijntje, een mooi kontje. Nou, dan, dat vergelijk ik net met een man. Nee. Wist je, het is, eigenlijk is het een brouwerscootje. Dus het Eelse brouwer heeft het bouwen leren. En wie een broer van Lamet brouwer. Dat wie dus de dynastie met het hele SKS-cootje zielen eigenlijk van oud stamt. En die mannen die hebben wel verstaan van hoe ze een skip hebben. Maar dat komt van kort te vertellen. Ja. Er is nooit weer zo'n mooi skip bij komen als dit. Dit is heel bijzonder. Simon van der Mullen is de Nederlands kampioen mee worden. Nederlands kampioen? Ja, dat weet ik wel wat een dubieus kampioenschap. Ja. Maar toch? Maar Simon die zegt en die had er wel kampioen mee. Dus dit skip het van alles meemaken. Ja. Dat is net Leeuwen. En dus dat zit er al. Dus daarom giet je hart te geven. Maar dan zie je dat er zo goed mezield wordt. Ja. Het is prachtig mooi heel erover vertellen kennen. Ja. Geweldig. Ja, super. Dat is zo mooi. Maar ja, je hebt zillen er maar. Je hebt zillen er maar. Ja. Zag ik het aan. Maar ja, ik wil hem nog wat verder rennen voor hem. Ja, ik wil nou wel dat hij bij de man voor hem, dat hij het hemd is wat raar in de broek trellen wist. Dat je maar nog goed tegenbij kan. Ja, nou ja, ik zat van... Fijn, dat is een goede adviseur. Ik kijk die vaker in hier. Maar inderdaad, van ja, dan de prijs vol leeft de oer, maar het is niet in skip. Zeg maar net als eigenaar. Maakt het dat verschil? Nee, dat veelt absoluut als mijn skip. Uw skip. Mijn skip. Zo veelt het gewoon. Ik ben... Nee, we hebben dat ding gehuurd. We hadden een contractje van een aantal jaren. En dat wie gauw op een half jaar kan kleren. En nou krijg ik wat aan dat ik zei, we zien elkaar een keer in 9 en het komt goed. En dan veelt het als mijn skip. Maar wel in overleg met de bemanning. Nou, we dingen toch over. Maar dat ik met dat ding over zo ervaar, ik ben zo trots als een pauw. Ik vind het geweldig. Ja. Een straalste op het skip, ja. Hey, je bent dan die move van de C naar de B naar de A. Ja. Is dat nou heel verschillend, die zielerij van C, B, A in die oorklassen? Nou, ik vond, ik weet dat hoe het luisteren denkt. Ik vind dat nota, dat natuurlijk, ik vind, Jelle Talsma, die rent er een beetje uit, vind ik, en Tony Brundel. Maar voor de rest, dan heeft het een hele grote middenmoot. En als er één keer wat achterin luistert, is het verrekte moeilijk om daarbij waar te komen. En dat is misschien in de B-klasse, daar heeft ietsjes minder totale snelle skip. Denk ik. Dat is het verschil een beetje groter. Ja, dus dan werd het veel gauwer ietsje iepener en dan zielt het wat makkelijker. Dan is het meer in eigen wedstrijd zielen. Ja. En dan,
Ja, dat is Je kan die niks niks permitteren. Nee, Dan laat je dat is de wel batterij 4 plakken plakken achter. achter, Ja. Hey, wat is je plan de campagne voor de komende dagen? Wij gaan eerst wel lekker genieten van Joert. Ik hoop dat ik nou even lekker sliepen kan vannacht. En, Ja. dan zien we morgen even het waar. En dan zitten we even wat voor zout met wat erop. Hoe doen we het? Ja, en je moet starten. Je moet zo goed mogelijk starten. En dan kun je van alles willen bedenken. Maar de start is echt heel belangrijk. Nou, dat misleidt het wel eens. En soms gaat het heel goed. En nogmaals, het skip daarin tot net om. Daar laat niet doen. Dus als het is, dan laat dan die. Al want die. Ja, maar vaak, hè? Dat ken ik bij ons al. Ach ja, tuurlijk. De vlaag. Ja, want Houd maar op verkeerde vlagen. verkeerde vlaag. Burenpech. Dat ken ik nog. Je hebt een pekenhond, dat is verschrikkelijk. Ja, precies. En Klaas, als we dan zoeken naar het klassement, ja, de Zuidstal, er zijn heel soort wisselingen in West, hè. Maar nog hield het hier op een gedeeld eerste plak de jonge Jan, Jelle Talsma en Tom Brungel, beide met 4,9 punten. En dan Gerard Tarema met 13 punten. Het is best wel spannend, hè, eigenlijk. Nou, eigenlijk, de eerste het waren er 4 uur. Ja, Nou, dan dat is wel. Bregen maakt ze bij de map, hè. Ik gun ze net, maar het wie voor het klassement wel mooi. Ja. Dan En is dan nog is er- wel wat meer strijd hebben. Maar ja, we hebben nog 3 wedstrijden. Ah, ja. En ze hebben beide al een hele min om uit te lopen. Ja. Dus wat er nou bij komt, dat kletst erbij op. Ja. En dat geldt eigenlijk voor de hele top. Dus iedereen moet nou op het scherp wijzen. Net één kan er meer wat permitteren. Maar het is een fout, dan komen er dikke... Er is geen aftrekbare wedstrijd meer Nee. bij. Ze zijn Nee. er alle keer. Jim hebben al, die oren hebben al, dus de hele Dan zit je top direct weer. dik boven Ziet het... nou, Ja. je meldt waar. Ja, dat was vervelend. Ja, maar dan kom je direct dik boven het 10 punt nu in elk Ja. geval. Nou, we zullen zien morgen hoe het gaat. Het waarbericht zit nog even aan, want het wordt weer mooi simmerdag. Dat is mooi. Het is een beetje koeler, 23 graden. De Wien is Zuidwest, krijgt fjouwer. Nou, goed toch? Ja, ik neem heel snel. ik kon nog al aan. Ik weet niet wat zo pakken was, maar... Klaas hier weddenschapje, het Oh. flesje Berenburg verlend. Wij willen van uit we zijn. Wij willen het net op onze geweten hebben. Dat is toch de hele wereld. Hartstikke geweldig. Ik heb geen zin. Bedankt. Oké, dank je wel. Nou, geweldig toch? 2 flessen Berenburg van Sippy en Klaas. En morgen ben we er weer, dan in Ichtenbrecht. Toen zei ze nog een hele noffelijke jongen. En dan morgen.